is natuurlijk best wel lastig om een ambulance bij iemand in zijn woonkamer te parkeren. Dus op het moment dat we ergens bij iemand in zijn woonkamer aan het werk gaan, dan nemen we lekker de tassen mee. Want dat is beter voor de deur. Vorige week vertelde Dagmar Elve in Rondje ZVL heel enthousiast over de open dag van Zorgzaam. Dat heeft onze interesse gewekt en daarom gaan wij vandaag even een kijkje nemen. Nou ja, ik vertel mensen een beetje over wat de ambulance doet, wat we allemaal aan boord hebben van de ambulance, wat voor soorten ambulances er zijn. En dat mogen we vandaag vertellen op de open dag. Nou ja, mensen die laat ik natuurlijk ook gewoon hun eigen vragen stellen. Ik ben ook heel erg benieuwd wat de mensen juist willen weten. Wat ik eigenlijk altijd een beetje vertel is wat hebben we eigenlijk allemaal voor spulletjes aan boord, wat voor medicijnen hebben we aan boord. We hebben wat voor verplaatsmiddelen om mensen van de grond te rapen bijvoorbeeld, om mensen te immobiliseren na een auto-ongeval of een ongeval met een fiets of wat dan ook. We hebben materialen aan boord om mensen te beademen. We hebben materialen aan boord om mensen medicatie toe te dienen op een wat langere tijd. We hebben spullen mee voor een bevalling bijvoorbeeld. We hebben dingen mee voor volwassenen, voor kinderen. Naast het bezoeken van de ambulance waren heel veel afdelingen open en was er ruimte voor vragen. Ook de medical drone was van dichtbij te bekijken. De nieuwe robot Rosa was natuurlijk te zien en werd er de tijd genomen voor vragen over de robot en over allerlei operaties. Diverse afdelingen en onderdelen van Zorgzaam presenteerden zich, maar er was ook een heuse darm van binnen te bekijken. Je kreeg er uitleg, mocht er doorheen lopen en erna kreeg je een cadeautje mee, een wc-rol. De open dag is niet alleen interessant voor volwassenen. Voor kinderen is er een heuse poppendokter en mocht je je zieke knuffel meenemen. Je kon hem door de scan halen en een diagnose krijgen. En de oplossing? Veel knuffelen. De knuffel? Wil jij met de scan langs de poppendokter gaan?